Minister Amaramadine van Volksgezondheid zegt niet aan het recht te komen van ziekenhuisvakbonden om te staken. Wel moet er gezorgd worden voor de nodige opvang in de zorg. Hij vindt het erg dat de bond van het Slans Hospitaal gisteren in actie is gegaan zonder dispensatie te verlenen aan bepaalde afdelingen. Deze daad vindt de bewindsman inhumaan, omdat bijvoorbeeld coronapatiënten die op de IC verpleegd worden extra zorg nodig hebben. En er is aan de directie geen ruimte geboden omdat de melding om 11:30 binnenkwam en de dienstwisseling is al om 14:00. Dus de directie heeft niet genoeg tijd gehad, vinden wij, om adequaat voor opvang te zorgen. Het ziekenhuis heeft ook maar bijvoorbeeld 2 ambulances, dus hoe ga je binnen 2 uren 100 zoveel patiënten vervoeren naar andere ziekenhuizen? En we hebben nog geprobeerd in de middag te praten met de bondsvoorzitter, via het stichtingsbestuur, via de directie. Het is niet gelukt om hem op andere gedachten te brengen. Dus toen waren we genoodzaakt om een kort geding aan te spannen tegen de bond. Zo is het te gaan en de directie heeft het met me afgestemd. Ik heb daarvoor groen licht gegeven. En inderdaad heeft de rechter beslist van de bond heeft ook eisen. Maar de directie heeft argumenten dat in ieder geval dispensatie verleend moet worden aan de cruciale diensten. Maar dat de regering is ook eens gevraagd door de rechter om binnen korte tijd een oplossing te hebben. Dus feitelijk hadden wij gehoopt dat de acties opgeschort zouden worden, zodat we vandaag en morgen met de bond aan tafel kunnen om de zaak op te lossen. Maar dat is dus niet het geval. Er zijn wel dispensaties verleend, maar de acties gaan nog steeds door. Ramadine zegt dat de regering in een brief aan de bondsvoorzitter van Slans heeft gevraagd de eisen te onderbouwen. Dan kan er gericht gewerkt worden aan een oplossing. De SEH en de zaalartsen van het Academisch Ziekenhuis zijn gisteren ook in actie gegaan. De bewindsman wijst erop dat hij de vorige maand is geconfronteerd met brieven over onderhandelingen die sinds 2018 zijn gestart. Dat zijn artsen die in vaste dienst zijn van het ziekenhuis en we wilden naar een nieuwe loonstructuur gaan. En dat kwam maar niet van de grond. Er werd steeds gecompenseerd met toelagen. En dat is geen gezonde dingen, want dat is niet pensioenvast en je begrijpt, dat geeft ook veel onzekerheden. Het is begrijpelijk hoor, maar ik vind zelf dat ik persoonlijk niet genoeg tijd heb gehad om met deze groep goed aan tafel te zitten om een oplossing te zoeken. Er was wel een wens voorgelegd vanuit die groep, ook vanuit de directie van oké, dit zou kunnen. Maar het is een vrij, naar mijn mening, een wens als we die zouden uitvoeren, dat we de scheefgroei in de loonstructuur van de zorg verder in de hand zouden werken. En dat kan ik gewoon met een voorbeeld illustreren. En dan kan je het al snappen dat het is. Het is niet dat we mensen geen verhoging willen geven. We ook degenen die werken waarderen. Natuurlijk naar kennis en kunde ook. Ik heb heel veel waardering voor mijn collega's, ik kom zelf uit het veld. Maar als we bijvoorbeeld zien dat bij de RGD een startende arts 1 jaar, nog niet eens in 1 jaar in dienst, het start met een bruto van 14.000 SRD, dan snapt u dat als we de wens van deze groep zo'n beetje gaan uitvoeren, dat een arts die in dienst heeft van het AZP, bijvoorbeeld op de SCH of op een zaal, waarbij het werk kan je zeggen gelijkwaardig is, want het niveau is hetzelfde, algemeen arts. Komt een arts in dienst van ACP op een bruto van 30.000 SRD. Minister Amaramadine van Volksgezondheid. Hij zegt dat als een dergelijke verhoging wordt doorgevoerd, er een keteneffect zal ontstaan. En andere artsen ook een verhoging zullen verwachten. De minister heeft 2 maanden nodig om aan een goede loonstructuur te werken voor de zorgsector.